Welkom bij Netgear en leuk dat je kijkt. In deze aflevering van Netgear Tips en Tricks gaan we het hebben over de keuzehulp voor Netgear switches, ofwel de assistentie die we jou als Netgear ter beschikking hebben voor de keuze van een switch. Hopelijk geeft de nu komende informatie vergezeld met wat demonstraties je wat meer duidelijkheid in de mogelijkheden die er zijn. Eerst geef ik je de inzage in wat ik ga behandelen. Als eerste gaan we kijken naar een aanvraag voor een switch zoals deze vaak in de praktijk gesteld wordt. Daarna gaan we middels een demo van 2 verschillende online tools kijken of we een passende switch kunnen vinden. Vervolgens besluiten we met de mogelijkheid om een Netgear reseller of Netgear zelf te benaderen voor het geval je meer vragen hebt of dieper op de materie wilt ingaan. Laten we nog even snel kijken naar de 4 switchcategorieën die Netgear kent. Eerste categorie zijn de onbeheerde switches. Een gradatie hoger hebben we de plus switches. In het verlengde van deze categorie liggen de smart en de cloud switches. En weer een niveau hoger hebben we de managed switches. In onze vlog met de titel Welke Netgear switch ben ik dieper ingegaan op de achtergronden van onze switchcategorieën, gerelateerd aan de in de praktijk meest gevraagde functionaliteit. Heb je deze vlog niet gezien en wil je hier meer over weten? Dan kan je die video uiteraard ook bestuderen. Google maar eens naar Netgear, welke Netgear switch, dan vind je deze video zo terug. Aan het eind van die vlog sloot ik af met een aantal links naar online resources. In deze video demonstreer ik je graag de switching keuzehulp die we als Netgear online aanbieden. In dit voorbeeld de vraag van een klant die op zoek is naar een switch. Een switch met VLAN ondersteuning, een totaal van 24 poorten, elk een snelheid van 1 gigabit, minimaal 10 PoW aansluitingen van 15 watt met een PoW budget van minimaal 74 watt. Op de PoW poorten worden de 8 VoIP-telefoons aangesloten en 2 bewakingscamera's. Aan de laatste opmerking zien we dat de switch in een gangbare SMB-situatie gebruikt gaat worden. Ook zie ik bij deze aanvraag geen opmerkingen met betrekking tot remote beheer. Buiten PoW is de belangrijkste functionele eis WLAN-ondersteuning. Hebben we de vlog Welke Netgear switch gevolgd, dan kan je gewapend met deze kennis de conclusie trekken dat een switch uit de plus-categorie voldoende zou moeten zijn voor de wensen bij deze situatie. Laten we maar eens kijken of we deze switch kunnen vinden op basis van de plus switching categorie op www.netgear.com. Kleine opmerking, Netgear BE of Netgear NL mag natuurlijk ook. De Netgear BE site is Engelstalig en de Netgear NL is Nederlandstalig, dus maak gerust je eigen keuze. Ik heb inmiddels een browser opgestart en ik ben naar www.netgear.com gegaan. Ga ik naar Business Solutions, selecteer ik vervolgens switches, dan heb ik de keuze uit een aantal categorieën. Gezien de gestelde eisen is de klant het beste geholpen met een plus switch. We drukken hier even op plus. Hier zien we al een aantal switches staan die voor de hand zouden liggen. We kunnen ook naar View All Plus gaan. En vervolgens kan ik hier nog wat filters gaan toepassen. Ik kan dus kiezen voor 16 tot 45 poorten. Dat was een van de wensen. Die poorten moesten gigabit zijn. Klikken we hier. Het PoW budget mocht PoW 1 zijn. Dat is 15 watt. En dan houden we hier nog keurig netjes 2 switches over. Nou, deze valt dus af van die 16 poorten. En deze switch komt wel in aanmerking, omdat die 24 poorten gigabit heeft en de helft van die poorten zijn PoW. En het PoW budget is 100 watt en dat valt keurig netjes binnen de gestelde grens van 74 watt. Dan kunnen we hier doorklikken. Komen we bij de switch zelf. We kunnen nog wat afbeeldingen browsen. Aan de achterkant kunnen we bekijken. En scrollen we door. Dan hebben we hier keurig netjes de product datasheet. Klik je hierop. Dan krijg je echt alle ins en outs van de switch. Vanaf de garantievoorwaarden, de snelheid van een switch, de PoW-budget, noem het allemaal op van deze serie. En zo hebben we dus vrij snel de switch kunnen vinden. Dat ging snel toch? Laten we dezelfde switch maar eens gaan zoeken via een speciaal daarvoor ingerichte keuzehulp. Bekend onder de naam selector.netgear.com. Maar eerst nog even heel snel een blik op de wensen. De vraag is VLAN ondersteuning, 24 poorten 1 gigabit,
waarvan 10 PW-aansluitingen van 15 watt en een PW-budget van 74 watt. Zoals jullie zien ben ik weer terug op www.netgear.com. Ga ik naar Business Solutions en ga ik naar Switch Selector. En je ziet uiteindelijk dat ik dan op de site selector.netgear.com terechtkom. De Switch Selector werkt eigenlijk door het stellen van een aantal eenvoudige vragen. Dus laten we maar eens beginnen. Get started. Waar zocht ik die switch ook alweer voor? Nou, ik zocht hem voor IP-telefoons en wat cameraatjes. Dus ik klik hierop. Vervolgens stelt hij mij de vraag van hoeveel devices wil je aan gaan sluiten? Nou, 16 tot 45. We wilden er 24 poorten op hebben. Ga ik naar de next step. En dan kijk ik naar het PUW-vermogen. Nou, we hebben PUW van 15 watt nodig per poort. Was gevraagd. Oké. De volgende. Welke type poort do you prefer? Ik wil volledige koperpoorten hebben. Ik heb geen uplinks nodig. Specifiek. Next step. Waarvoor wil ik hem gebruiken? Met wat voor snelheid? Gigabit. Hier naartoe. Oké, volgende stap. Wat voor uplinks? Nou, ik heb niet specifieke uplinks nodig, dus de gigabitpoort die erop zitten, ja, die zijn voldoende. Next step. Waar wil ik die switch voor gaan gebruiken? Nou, wat wil ik? Plug and play? Nee, dat wil ik niet. Ik wil wat kunnen beheren, want ik moet iets met een VLAN kunnen doen. Nou, de eerste optie met een VLAN is Basic Network Control. Klik ik hierop en kijk ik naar het resultaat, sorry, in mooi Nederlands. Dan zien we weer dezelfde twee switches. En vervolgens kom ik weer op de JG524PE uit. Ik kan nog even op Learn More klikken en dan kom ik weer op diezelfde pagina. En wat ik net vergeten was om te laten zien, dus als je helemaal naar beneden scrolt, is dat je bij de rest van de zaken komt als de specificaties. Ik kan de installatieguide downloaden en de user manual. Dus alles met het beantwoorden van een paar simpele vragen en een paar klikken. Waarschijnlijk kun je dankzij deze demo al een heel eind uit de voeten om de juiste switch te selecteren. Uiteraard weten we dat een online configurator niet in alle gevallen uitsluitsel kan geven bij de juiste switchkeuze en hebben we meer resources. Ben je een eindklant en doe je zaken met een reseller die Netgear in zijn assortiment voert, dan ben je bij deze partij van harte welkom voor het geval je vragen hebt. Doet je huidige reseller geen zaken met Netgear en je keuze is toch op een Netgear oplossing gevallen, of je bent de reseller, of je wilt er een worden en je hebt vragen, dan ben je natuurlijk ook van harte welkom rechtstreeks bij ons. De informatie om ons te kunnen bereiken komt in het volgende scherm langs. Hiermee zijn we weer aan het eind gekomen van deze aflevering van Netgear Tips en Tricks. Heb je suggesties voor een nieuwe blog, vlog of webinar? Laat het mij gerust weten. Met deze input gaan we weer aan de slag voor nieuwe op jou gerichte content. Uiteraard kun je voor Netgear gerelateerde pre-sales vragen ook bij mij terecht. Stuur me gerust een e-mail. Voor het verkrijgen van aftersales support kun je terecht bij ons L2 supportteam in Ierland. Hier zijn voldoende Nederlands en Franstalige aftersales support engineers aanwezig om je verder op weg te kunnen helpen. Heb je commerciële vragen, dan kun je uiteraard terecht bij je vaste contactpersoon bij Netgear. Heb je deze niet, neem dan contact met ons op via een e-mail naar be of nl.rapidresponse@netgear.com. We zien je vragen graag tegemoet. Ben je op zoek naar nog meer achtergronden? Neem dan eens een kijkje op onze site innovatie.netgear.nl. Op deze site vind je achtergronden terug als blogs, vlogs en verkoopacties. Ook kan je aangekondigde webinars en de opname van voorgaande webinars terugvinden. Hiermee zijn we weer aan het einde gekomen van deze aflevering. Maar nog lang niet aan het eind van de door jullie gestelde vragen en onderwerpen voor deze rubriek van Netgear Tips en Tricks. Hou zeker innovatie.netgear.nl in de gaten voor meer nieuws en heb je wat aan deze video gehad? Druk dan zeker even op de like knop. Bedankt voor je interesse en tot de volgende keer.